Eigenlijk zitten in dit water vooral de kleine vlooitjes en eenoogkreefjes. En is dat nou heel specifiek voor een sloot? Nee, want in feite een andere sloot, er kan weer heel wat anders in zitten. Of andere soorten vlooitjes of andere, in elk watertje kan weer ander plankton zitten? Ja, heeft zijn eigen, alles heeft zijn eigen biotoop. Even kijken of ik wat van die vlooitjes eruit kan halen. En die zuig je op? Ja. Ja, Tijn. Dus nu heb je een preparaatje. Ja. En dan kunnen we het echt goed gaan bekijken. Als het goed is, ja. Dan moet ik even zoeken, hoor. Radardiertje, denk ik. Ja, dat plankton, ik zag daar zelf ooit eens beelden van. Ja. En ik werd daar gelijk door getroffen. Hoor. Het heeft zulke bizarre vormen en kleuren. En het is transparant, je kijkt er dwars doorheen. Ja, ik vond het gewoon schitterend. En later hoor je dan ook nog eens een keer hoe belangrijk het is. Dus dat het zorgt voor de helft van de zuurstof op aarde. Dat het aan de basis staat van de voedselketen. En plus nog eens een keer dat, waar we het net al over hadden, van het zit in elke sloot, het zit overal. Ja. Niemand ziet het, niemand weet het. Niemand weet het. Ja, voor mij reden genoeg om daar gewoon in te duiken. En te denken van ik wil er gewoon iets moois van maken. Ja. Wow, kijk nou. Wauw. Kijk, dit is een waterflow en dat is een Daphnia heet die. Dit is En die zijn echt heel gaaf. Kijk, nou zie je dus ook de jonkies zie je in hem zitten. Die groene dingetjes, dat zijn zijn jonkies. Dit? Ja. Maar de eerste keer dat je dit zag, weet je dat nog? Ja, dan ben je gewoon super verbaasd natuurlijk. Ja. Ik vind het onvoorstelbaar dat zoiets kleins nog weer levende jonkies, dat die eitjes zich dat die in feite gewoon zwanger is. En dat ze ook levend geboren worden. Want in de film ook, ze worden geboren en ze zwemmen zo weg. Ja. Ja, ik vind het fascinerend. We gaan wel naar de maan. Ja. Hier bij jou bij de sloot achter heb je een wereld dan heb je een wereld die je niet kent en die gewoon zeer fascinerend is. En dit is zo'n vlootje. Nee, dat is een radardiertje. Dat is een radardiertje. Maar er zit er geen eentje stil, hè? Nee, dat is wel de moeilijkheid ervan. Dus het is nog niet zo eenvoudig als het lijkt. Zeker niet. Er zit hier een vlootje in, een radardiertje en een kreefje. En is dat een doorsneevangst? Ja, dit is wel wat je heel vaak tegenkomt inderdaad. Jan heeft ook een monster genomen in een parkje in de buurt. Kijk, wat hierin zit, dat zijn Cynura. En dat zijn goudoogjes. Kijk, dat zijn allemaal die kleine puntjes. Oh, dit allemaal. Ja, Het lijkt een beetje zandkorrels. ja. Onder de andere microscoop zie je pas hoe prachtig het is. Dus 2 plekken in Leiden. Ja, Twee en hele- totaal anders. Ja, Totaal anders. ja. Heb je Ja, dat is zo fascinerend. En dat is ook steeds het verrassende. Jan had wel eeuwig kunnen doorgaan met verzamelen. Dus ik heb gewoon gezegd van 31 december 2020 stoppen met filmen. Ja. En starten met editen. Ja. Want anders kun je gewoon maar doorgaan.
Het geluid bij Jans film is gemaakt door een kunstenares uit Noorwegen. En die gaat dus met haar hydrofoons, gaat ze in Noorwegen en helemaal in het noorden daar, laat ze die hydrofoons in het water zakken. En dan neemt ze echt alle mogelijke soorten geluiden op, van geknisper van schaaldiertjes tot gekraak in ijsbergen, tot vissen die huilen tegen de maan. Het is echt ongelooflijk.